Zo, er is weer een nieuwe fiets in de workshop. En het betreft hier een Puch Dance e-bike uit 2018. Verkocht as is. Werd wel bijgezegd dat de motor defect was. Accu zou niet zo heel goed meer zijn en dat was het eigenlijk. Toen ik de fiets kwam bekijken bleek dat het display ook kapot was. En ook niet aan wil gaan. Ja, er zit een soort scheurtje in. Maar goed, het lijkt wel een vrij universeel display te zijn. Er wordt veel verkocht voor Bafang motoren. En dat kun je ook zien aan deze handbediening. Die zie je heel veel op Ali. De accu is een vrij goedkoop ding. Die is nu even aan de laad. Gelukkig laat hij wel op. En de motor is dus kapot. En dat merkte ik ook. Als je het wiel vooruit draait, dat gaat prima. Maar terug, hij zit gewoon bijna vast. En het gekke is dat als je de accu erin stopt en je gaat fietsen, dan hoor je de motor reageren op de passensor. Dus er gebeurt wel iets, maar het wiel gaat niet draaien en maakt een heel raar brommend geluid. Dus nu is het even een kwestie van hoe krijgen we dit wiel eruit om hem even van binnen te inspecteren. Oké. Zo. Oké. Ja, nu komt hij los. Wat er gebeurt is, doordat het wiel zo draait, gaat de as zich vastvreten in de tegengestelde richting. En dat was dus gebeurd. Hij had zich vastgevreten in het, ik denk aluminium. Daardoor wou hij niet lossen. En dan zet je sleuteltje 10 op de as. En dan is het kwestie van even losmaken. En dan zou die eruit moeten kunnen. Ja, kijk, daar gaat hij al. Mooi. Nou. Dus nu het wiel in ieder geval los. Zo. Zo. Eens kijken, wat voor bitje moeten we daarin doen. Zo. Die zat zo. Met de anti-torsienok zit aan de draadzijde. En dan zit naar binnen toe. Goed onthouden. Daar gaat hij al. Oké, hier hebben we het binnenwerk. Nou, dat ging makkelijk. Ja. Kijk eens aan. Zo moet hij er dus in. Hier staat Bafang. Dit gaatje. Zo in lijn. Oké. Dat is één. Dan. Hier komen alle losse stukjes plastic. En hoe krijgen we deze eruit? Oké.
Kijk, er zit een mooi glijlagertje in, een naaldlagertje. Maar hier, daar zit gewoon geen tand meer op. Ja, allemaal van die stukjes plastic. Hier is het echt helemaal kapot. Ze wordt 3 nieuwe tandwielen bestellen. En meteen ook maar een display, denk ik. Enige is nog van, ja, hoe zit het met de controller? Wat voor controller zit erin? Daar ben ik eigenlijk ook wel nieuwsgierig naar. Dus we gaan eens even een kijkje nemen bij het accu-compartiment. Dit is het deel waar de accu in moet en ik verwacht dat hier een controller zit, omdat hier ook een draad zo naar binnen gaat. 2 draden, eentje van de display en eentje naar de motor. Dus die moet uit elkaar. En een schroevendraaier. Ja. Er zitten hier 1, 2 en hier zitten nog 2 schroefjes. Ja. 4 schroefjes. Ja, hier zit inderdaad een controller in. Okay. Nou, hier hebben we hem dan. Heel klein controllertje. Ja. Staat niet echt het type op. Ja, een drawing number. Ja, dat is jammer. Laten we hopen dat die controller gewoon nog goed is. Hè? 4 jaar oud zou toch ook al moeten. Ik wil even kijken of of ik zomaar een andere display kan kopen en dat dan alles weer werkt. Dus ik heb mijn Giant Revive er even naast gezet. Want die heeft eigenlijk hetzelfde schermpje. En als ik die op AliExpress kan bestellen en alles doet het weer, dan doen we dat. Maar eerst eens even kijken of dat inderdaad zin heeft. Dus wat ik heb gedaan, hier door het frame lopen alle kabels. En het zijn de bekende Bafang waterdichte aansluitingen. Er zit een tapeje omheen. En dit is voor de remhendel. De linker remhendel, dat is deze, die heeft een remonderbreker, de rechter niet. En die hebben ze op deze manier eraan gesoldeerd. Deze gaat naar de kapotte display. En dan moeten we even deze hebben. Die gaat naar de controller van de Poeg. En die moet dus nu even aan de display van de Giant. Haha. Hij gaat aan. Even zien. Komt er ook licht uit. Eens kijken of dat werkt. Lampje aan. Hier niet. Achter wel. Nou, misschien is de koplamp kapot. Zou kunnen. Achterlicht doet het in ieder geval. Vasthouden. Zo. Lampje weer uit. Dus nu moeten we de trappen rond bewegen.
En dan zou de motor moeten gaan draaien. En ja hoor, op meteen. Nog een keer. Ja, inderdaad. De linker rem onderbreekt hij de boel. Oh, je ziet het trouwens ook op het schermpje. Er staat remmen. Ja, rem onderbreken werkt dus ook. Dus, andere display nodig. En die nylon tandwielen, die heb ik op Ali gevonden. Ja, iets inclusief verzenden, €50 of zo. Zo'n schermpje moet ik nog even kijken. Voordat ik de display bestel. Eerst even kijken of er misschien een draadbreukje is of iets anders. Wat ik heb gedaan. Hier achterop zitten gewoon 4 schroefjes. Dat is makkelijk zat. En dan haal je een raamwerkje eraf. En toen kon ik dit glaas, deze glazen afdekking eraf halen. Ja, glas, het zal wel plastic zijn. En daar zat een breukje in, dat hadden we al gezien. En door dat breukje heen, daar is dus waarschijnlijk vocht door naar binnen gekomen. En hier zaten ook nog 2 kleine schroefjes. En wat ik alleen maar kan zien is dat op de lage zijde, dus waar het water dan naartoe is gelopen, zie je hier een beetje uitslag, zeg maar, een beetje corrosie. En dan is dat precies bij dit. Ja, volgens mij is het een lichtsensor die zeg maar automatisch het licht aan en uit kan doen. Hé, ik voel nu. Auw. Holy shit. Hier is iets heel erg heet. En volgens mij is het die. Ja. Deze is knijterheet. Het hele kleine ronde dingetje. En wat is dat eigenlijk? Dat kon wel eens een omvormer zijn die de stroom van de accu, 41 volt, omzet naar bijvoorbeeld 6 volt voor de koplamp. Zoiets. Dat is in ieder geval goed warm. Ik kan nog eens even op het knopje drukken, kijken of die aangaat nu. Nee. Nada. Gaat niet aan. Dus ja, zo ziet zo'n display er van binnen uit. Ik heb eigenlijk geen idee. Ik denk niet dat dit te herstellen is. Dus ik bestel maar gewoon een nieuwe. Ik denk, laat het jullie toch even zien. De display van een Puch Dance e-bike. Nou, het is zover. Ze zijn binnengekomen. 3 nieuwe tandwielen met lagers. Ruim €50 uit China. Het ging best snel.
Ze hebben er een week over gedaan. De diepte is hetzelfde. Dit is ook hetzelfde. Dan weer het bekende potje met een lager vet. Een ringetje erop. Die ook weer vol smeren. Goed erin duwen. Nog een ring erop. En dan kan je hem er zo op plakken. Oh ja, even opletten. Dus er zit hier een zwart puntje op een van de tandjes. Die moet naar het midden wijzen. Aha. Het past waarschijnlijk zo strak dat je hem even moet helpen. Daar ging die. Mooi. En het zwarte puntje naar het midden. Voordat ik de motor er weer in plaats, moet dit goed schoon zijn. Want al die afgebroken stukjes kunststof van dit versleten tandwiel, die zitten dus overal en nergens verstopt. Nou kun je hier, er zit hier een ring in, die sluit dit hele tandwiel op. Zou je er ook uit kunnen halen. Nou, dat viel mee. Ah, daar is die. Belangrijk om te weten is, hij moet deze kant vrij lopen. Deze kant om, zo kan hij niet draaien. Zo dus. Ik had hem net verkeerd om. Lekker dan. Dus ik kan hem er opnieuw in plaatsen. Dus goed uitlijnen. Vlak erin doen.
Zo, het gaatje ervoor. En dan van dit soort borgpennetjes. Zo. Even kijken. Deze. Dat ging niet. Zo, mooi laagje vet. We zien, de ring zit erin. Ja, dit is de rand waarop de boel wordt afgedicht. En het viel mij op dat, ja, volgens mij zie je hier toch iets van water of corrosie. Dus een soort waterschade. Alsof er toch op sommige plekken wat vocht is binnengekomen. Dus ja, ik denk erover om een klein laagje siliconenkit aan te brengen. Dus even ontvetten en dan siliconenkit erop. Heel dun laagje. Nou, er zit een heel dun laagje zwarte siliconenkit op. Dus nou de motor er maar op. Oké, die zit op zijn plek. De deksel zit erop. Loctite op de schroefjes. Siliconenkit, laagje ertussen. Het is nu nog nat. Ga het nou niet nu proberen weg te vegen, want er wordt één grote smeerboel. Wacht tot het is uitgehard. Daarna kun je er heel makkelijk met je nagel gewoon zo afschrapen. Zonder resten. Terwijl als je het gaat uitsmeren, dat hele dunne laagje, ja, dat krijg je er niet meer af. Dus eerst laten drogen. Ik heb het wiel erin. Ik denk ik zet even de motor eraan. En nou moet je luisteren, joh. Ja. Vooruit draait het wiel soepel, maar achteruit dan voelt hij heel stroef. Ik heb een proefrit gemaakt en ja, het lawaai is niet te harde, joh. Er komt zo'n gebrom uit de motor. Dan moet iets niet goed zijn. Dus wat is het? En wat natuurlijk kan, is dat het lager, waar de stator in draait, niet meer goed is. Kijk, ik weet natuurlijk niet hoe die van klonk, zeg maar, uit de fabriek. Maar dat hij zoveel lawaai maakte, daar geloof ik niks van. Dus we gaan verder zoeken. Nou, ik heb even zo'n tandwieltje eruit gehaald. Wat me opvalt is hoe zwart dat inmiddels al is. En dat wijst erop dat het aluminium aan het slijten is. Dus ja, zou de onderkant hiervan het aluminium raken. Dat zou kunnen als deze lagertjes iets te dun zijn. Ja, 3,9. Ja, dat waren de oude ook. 3,9.
dat klopt wel. Wat nog kan afwijken is deze diepte. Eens kijken. Is ook 3,9. Dus dat zou betekenen dat hij inderdaad net het kunststof, het aluminium kan raken. Dan pakken we even een oud tandwieltje. Deze laat juist iets meer dan 4 mm zien. Dat is 4,1 mm. Nou is dit een gebruikt kunststof tandwiel. Dat zou al versleten kunnen zijn, waardoor de lagers dieper gaan liggen en die niet meer echt goed op dit lager, dat die niet meer op deze lagers draait, maar het moet hebben alleen maar van dit busje. Oud. Ja, je ziet dat hier het metalen gedeelte iets uitsteekt. Het is wat dikker. Zij heeft meer ruimte nodig. Dus ja, dat kan wel een deel verklaren. Dat als ik deze plaat goed strak draai, dan komt er veel druk op dit lager. Ik hoor toch wel wat geratel aan de binnenkant. Ik denk dat het tijd wordt om deze eraf te halen. Toch eens even kijken daar. De schroeven zijn eruit. En nu moeten die twee helften van elkaar af. Hier zit een inkeping. Die heb ik even overgezet op dit gedeelte, de stator, of de magneetring. Zodat ik weet hoe die straks weer uitgelijnd moet worden. En nu de twee helften van elkaar af zien te krijgen, zonder het al te veel te beschadigen. Ah, dat gaat vrij makkelijk, zie ik. Eens kijken. Ik zal het misschien zelfs nu al. Ja. Ah, kijk eens aan. Daar zijn we al. Ik voel niet echt speling of zo. Nee. Wat is hier nou mis mee? Ik zag sowieso allemaal stukjes kunststof nog zitten. Dat heb ik er allemaal uit weten te krijgen. Kijk, als je hem op de kop houdt en je draait dan zo hier aan, dan, toen vielen er wat losse stukjes uit. Dus dat is mooi. Tandwielen zitten erin. Dit keer weet ik zeker dat die zwarte puntjes allemaal mooi naar het midden wijzen. Die zwarte puntjes waren er trouwens bijna helemaal af. Maar geen nood. Er zit ook een soort driehoekje ingestanst. Het valt alleen bijna niet op, dus daarom zullen ze die zwarte puntjes wel hebben gezet. Maar er zit dus ook een klein driehoekje ingestanst. Dus daar kun je altijd nog op terugvallen. Die zit erop. En dan is nu de vraag:
ga ik dit er zo op zetten. Of ga ik hier toch iets, ja, een ringetje tussen doen. Zodat hij iets hoger komt en er wat minder druk op die lagers zit. Ik zit me af te vragen, ik heb hier een stukje koper, blad. Dit wordt gebruikt om onderdelen van een draaibank af te stellen tot in de perfectie. Dit is 2 mm dik of zo. Ik dacht, als ik dat nou hier zo tussen klem, als ik de schroef vastdraai, het zou kunnen werken. Je wil alleen niet dat dit in de tandwielen gaat komen. Dan ben je verder van huis. Ja. Oké, die ook. En de laatste. Oké. Nou, die zitten ertussen. Nou, volgens mij krijg je die er niet zomaar tussenuit. De motor zit weer in elkaar. Met die opvulblikjes. En lekker wat vet erin. Ik zag nog dat één tandwieltje toch net niet op de juiste positie zat. Daardoor kreeg ik de motor niet in elkaar. Dus die tandwieltjes, die puntjes, die moeten echt goed staan. En het gaat erom dat ze steeds 3 groefjes ertussen zitten. Dus je kunt het gewoon tellen. Zorg dat die goed staan. Dan kun je de motor weer in het wiel krijgen. En nou, hij is nu, ja, luister zelf aan. Je hoort een klein rateltje. Dat is omdat het nu onbelast is. Dat rateltje hoor je niet als je fietst. En het mooie is, dit is nu ook ineens goed. Hij wilde eerst echt, nou, het ging gewoon bijna schokkerig naar achteren en ik moest kracht zetten. Dit is goed. En dit gaat nu ook. Dus dat is opgelost. En nou ja, volgens mij is hij nu weer als nieuw. Andere display. Nieuwe tandwielen erin. Fietst best lekker. Project afgerond.